Ik mensen die de hoen uitlitten houden de boel extra in de gaten. En zo kwam weekagent Jan Graafstra de jong op het spoor. Gezien zijn jeugdig karakter ben ik in gesprek gegaan met hem en met zijn ouders. En ik heb met hem gesproken en in het bijzijn van zijn ouders heeft deze jongen inderdaad bekend dat hij dus 1 brand hier in het bos heeft aangestoken. En die oren? Ja, het komt niet direct bij. Het kan best zijn dat er meerdere jongeren zijn geweest die hier toch met vuur hebben lopen spelen. Alleen dat is nog in onderzoek. Kijk, hier heb je dus zo'n hut waarvan je inderdaad zegt van je kunt zien dat er regelmatig toch jeugd in deze bosjes ophoudt. Deze jongen gaf aan dat hij gefascineerd was toch door vuur en zich bezighield met survival. Nou, bij survival moet je dus zelf brand maken. En dat heeft hij dus op deze manier gedaan. Hij heeft van huis een aansteker meegenomen, wat papier en dan heeft hij hier geprobeerd een brand te maken. Marcel de Vos van de brandwacht is ik maar de hond te kuieren in de bosk. Ik al had het wat ruimd, het gevaar is nog net helemaal oer. Nou, het is niet echt gevaarlijk meer voor de bos zelf niet. Het is net als het even weer wat langer droger wordt, dat de oppervlakte onder de bomen, vooral met het blad en zo, nog wat wil branden. Maar de bomen op het moment niet meer. Ja, nee, dat weet ik wel. Weekagent Graafstra had ik jongeren oppakken ken die de boel vernielden. Tjingwon van Dissen rint nog een onderzoek omdat ze hier eerder al het nieuwe toeristeninformatieboord vernielden. Wat is hier dan aan de hand, vreeg ik me af. Ja, als je met de jongeren praat, dan zeggen ze van ja, waarom doe je dat? Daar hebben ze niet echt een reden voor. Het is, of het nou vernieling is en misschien wel groepsgedrag. Ik denk dat van beiden er wat in zit. Gelukkig is men nu bezig met dat de nieuwe jongerencentrum wordt ingericht. Misschien dat wat afleiding biedt voor de jeugd en dat ze daar een plekje gaan vinden.